gewoon samen eens een keer naar bed te gaan in plaats van... Willem-Alexander. Eva. Nasreddin. Eva, jij bent behoorlijk labiel. Een beetje een borderliner. En jij denkt regelmatig dat je Maxima bent. En Nasreddin is dan natuurlijk Willem-Alexander. Nasreddin, je hebt het spelletje heel vaak meegespeeld, maar je begint er een beetje genoeg van te krijgen. Jullie hebben net een spannende aflevering gezien van jullie favoriete televisieserie. En er lijkt niets aan de hand. Oh. Een beetje popcorn. Ik voel het heel eng. Zullen we nog eentje kijken? Nee. We gaan naar bed. Dat zullen we gaan doen. Nee. Lieverd, we gaan... Even wachten. Niet doen. We hebben een veer gezien, het is afgelopen nu. We gaan naar bed. Het is 2 uur 's nachts. Ja, je hoeft er niet op. Nee, maar ik wil gaan slapen. Maar hoezo? Dat is heel saai. Het is ook eens een keer goed om gewoon te gaan slapen. Om gewoon samen eens een keer naar bed te gaan in plaats van... Willem-Alexander. Ja, lieverd. Pop, per de bussen. Waar is mijn kroon? Nou, moet ik hem opzetten weer voor je, lieverd? Nee. Oh, Jezus, sinds jij koning bent. Zo saai. De koning wil gaan slapen. De koning moet tv kijken met zijn koningin. Nee, de koning wil gaan slapen samen met zijn koningin. Maar ik ben Argentijns. Daarom. En aantrekkelijk. Daarom. En ik kan Spaans. Daarom. Praten. Doe het. Voor me. In bed. Geen serie meer. Met z'n tweeën. Jij en ik. De koning en de koningin. We hebben al 3 van die. Er hoeft er niet nog eentje bij. Echt. Ik kan kom het op nou. Nee, ik kan het echt niet meer, lieverd. Ik kan het gewoon niet meer. Okay. Ik heb er genoeg van. Sinds ik koning ben geworden, ben ik er klaar mee. En dit is ook even klaar. Ik ben koningin. Nee, je bent geen koningin. Anders weten mensen niet dat ik geen koningin ben. Je bent geen koningin! Ben je niet? Tuurlijk wel. Ik ben koningin. Klaus was gewoon een prins. Ik ben de koningin. Jij bent Eva. Nee, joh. Jawel. Nee, Maxima. Nee, je bent Eva. Je bent ziek. En dit wat we doen... Het is leuk en dat doen we al jaren. Maar ik kan het niet meer. Ik heb het gevoel alsof ik je kwijtraak door je ziekte. Door... Ziekte? Je bent ziek. Een man is ziek. Ik ben een beetje een hoest of zo. Ik ben niet ziek. Maar dit vind jij normaal, dat we dit doen? En al jaren? Maar dat we wat doen al jaren? Een toneelstukje spelen, zodat jij je beter voelt. Ja, maar het hele Koningshuis is toch een toneelstukje? Ja, maar dan hoeven wij het toch niet te spelen? Dan hoeven wij het toch niet te doen? Dat is toch onze plicht, Willem? Je moet ophouden met mij Willem noemen, want daar ben ik... Oké, Alexander, het is je plicht. Oh. Je bent koning... Ik wist het. De keuze die ik maakte toen ik met je trouwde. Ik wist waar ik in meeging. En ik doe dat gracieus. En ik ben misschien een beetje van mijn Argentijnse heupen verloren. Maar ik ben nog steeds diezelfde Maxima. Wil je dat ik Willem-Alexander ben? Dan ben ik Willem-Alexander voor je. Maar je bent ook Willem-Alexander. Nee, dat ben ik niet! Ik ben niet Willem-Alexander! Je bent met een Marokkaan getrouwd. Tada!
Shh. Nee, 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 geen shh. Ik ben in mijn eigen huis. Ik hoef... RVD, ze luisteren. Shh. Je mag niet zeggen dat je Marokkaan bent. Als ze daarachter komen, Willem... Luisteren mee, lieverd, dat weet je toch? Ja. Hè? Kom, laten we maar gewoon een serietje kijken. Hè? Weet je wat borderliner betekent? Het is een liedje van Madonna. Zingen ze? Zing het liedje. Wacht hoor. Borderline. Feels like I'm going to lose my mind. If you keep on pushing my line over the borderline. Tussen die heupen zit het nog wel. Oh, lieve schat. Oké, tot hier. Tot hier.